Ik ben Guido Teunissen, woonachtig in Beringen, eigenlijk al mijn ganse leven gewoond. Alleen tijdens de studie even een uitstapje naar Breda gemaakt. 29 jaar en we zien hier op Beringen buiten. Guido is dit jaar de prins van de Beringse Q's. In het dagelijks leven werkt hij bij een softwarebedrijf. Ik werk bij WTP Bynamics, is een relatief klein bedrijf in Den Bosch. Ik werk er nu 6 jaar, eigenlijk mijn afstudeerstage doorgedaan. Toen bleven hangen. Op dat moment was het de derde medewerker. Nu zijn we doorgerukt naar zo'n 24 man. Ik ben ook Key Account Manager, wat wil zeggen dat ik eigenlijk de verantwoordelijkheid heb over de belangrijkste klanten, het helpen van de implementeren van de software. We hebben inkoopsoftware om inkopers eigenlijk beter te laten onderhandelen in het inkoopproces. Dus dat ze meer kennis hebben. Dus ik probeer daarbij te ondersteunen van hoe kunnen ze dat gebruiken, hoe kunnen ze dat inzetten en wie gaat dat er technisch aan toe. Daarbij, dat vind ik heel leuk om te doen. Vooral ook weer met andere mensen bezig zijn. Ik ben ook product owner binnen WTP, wat wil zeggen dat ik eigenlijk bepaal wat er wel en niet in de applicatie komt. En sinds oktober toegetreden tot het managementteam. In zijn vrije tijd is hij vaak te vinden op het Beringse sportpark. Ja, eigenlijk allemaal ontstaan vanuit de jeugd. Al jaren mee op kamp, jeugdkamp, Pinksterweekend, jeugdcommissie, wedstrijdsecretariaat voor de jeugd. Dus vooral wel voor de jeugd gerelateerd. Ja. Ook is hij actief als scheidsrechter. Maar nu terug naar de vastelovend. Guido was aan het werk toen hij gevraagd werd om prins te worden. 12 juni om precies te zien belde de voorzitter en Voorst me op. Ik was toen zelf op de beurs in Lissabon. Dus die belde me op of dat ik prins wil worden. Dat klopt. En ik heb heel even het gevoel van, waar bellen ze nou voor? Want de dag ervoor kreeg ik een appje dat de robotmeijer stilstond. Ook hij op de club. Ik dacht, de tijd er weg. Dus ik ging eerst kijken of dat er stilstond. Maar dat was niet zo. Dus ik dacht, nou dan bel toch maar terug. Toen heb ik gezegd dat ik daar eerst eens even rustig over na ging denken. Ja, eerste beurs afgemaakt. Door naartoe overlag. Nog een gesprekje gehad. En uiteindelijk ja gezegd. Zijn vriendin Renske zag het dus ook zitten. Guido vroeg zijn broer Dion om zijn adjudant te worden. Ik wist niet zo goed wat ik ervan moest verwachten. En ik hoor je normaal wel heel erg van de controle hebben. Dat is er nou niet. Maar dat is echt geweldig. Het is heel leuk om met iedereen elk weekend heel veel plezier te maken. Liefst van nieuwe mensen kennen, liefst mensen op een andere manier kennen. En het belangrijkste is dat iedereen mee kan doen. Het regent hoogtepunten deze vastelovend. De bonte oven vond ik erg leuk, ook omdat de kamerui ook meededen. De optocht natuurlijk, als het ook weer terug mocht zien met de familie, met de kamerui en heel veel anderen die daar ook aan zullen deelnemen. Tot nu toe is elke receptie leuk geweest, dus ik hoop dat mijn eigen receptie ook heel leuk werd. Tot slot de spreuk van de Beringse Hoogheid en daarvoor krijg je hulp van zijn vriendin. Ik ben ook jeugdprins geweest in 2011 als ik het goed heb. Waar een deel van de spreuk ook weer terug vanaf komt. Eigenlijk staat er gewoon voor dat we deze dag alles zullen geven om voor iedereen een schoene vastelovend te maken. De spreuk is natuurlijk, we laten in de steek vallen, deze dag, feesten en knallen.